Je kan het dak op. Onder die titel werden dit weekend de Rotterdamse Dakendagen gehouden. Vanaf maar liefst 20 gebouwen konden bezoekers vanaf de bovenste verdieping de stad en de wijde omgeving zien. Vanaf de Bijenkorf bijvoorbeeld, of Central Post, het Groothandelsgebouw en ook de Rotterdam was te bezoeken. Ja, het is wel spectaculair. Het is heel leuk om de hele stad weer eens vanuit een heel ander perspectief te zien. Ja, en wat vind je het leukste wat je tot nu toe hebt ontdekt aan de stad van bovenaf? Dit is vandaag het eerste dak, dus we moeten nog verder alles ontdekken. Maar voorgaande jaren hebben we ook wel meerdere daken bekeken. En ik vind het dak van de Bijenkorf altijd wel verrassend, want dat is heel erg groot. En het uitzicht vanuit de Rotterdam is ook heel spectaculair. Ja, ik vind het wel een heel mooi uitzicht, omdat je hier eigenlijk aan alle kanten de stad kunt bekijken. Je kunt helemaal rondje lopen. Dus je hebt niet alleen maar één perspectief, maar je kunt echt helemaal rondlopen. Dus dat is wel heel leuk. Heel lang op de traumahelikopter gevlogen. En daar zie je het net van een wat hoger perspectief. En nu een niveautje lager. Dus, Bent u nou nog verrast als u hier zo op zo'n dak staat en in de rondte kijkt? Nou, waar je bent vooral. Steeds verbaas je weer als je naar buiten kijkt. Ik denk, oh, dat is hier. En de achterkant van dingen waar je normaal langs rijdt, ja, die komen nu ineens. Kom je op een andere manier lopen of rijden daar langs. Vanaf het dak van de Bijenkorf konden bezoekers niet alleen de omgeving bekijken, maar ook met een zipline naar de overkant van de Coolsingel. De deelnemers werden hangend in een tuigje naar de overkant getrokken en hingen zo minutenlang tientallen meters boven de straat. Apart om de stad zo van boven te zien. Ja, dat zeker. Kijk, je weet natuurlijk wel in Rotterdam dat er heel veel hoge gebouwen zijn, maar het is toch als je zo staat heel anders. Het is echt heel mooi om te zien. En voor wie het gemist heeft, de Rotterdamse Dakendagen zijn er ook volgend jaar weer.